Beste reizigers, de Intercity naar Amsterdam-Amstel, Amsterdam Centraal, Amsterdam Sloterdijk, Zaandam en Alkmaar van 13:28 vertrekt over enkele minuten. Herhaling, de Intercity naar Amsterdam-Amstel, Amsterdam Centraal, Amsterdam Sloterdijk, Zaandam en Alkmaar van 13:28 vertrekt over enkele minuten. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Roermond en Sittard. Door een bermbrand rijden er geen treinen tussen Roermond en Sittard. Het is nog niet bekend hoe lang dit zal duren. Beste reizigers, de Intercity naar Amersfoort, Zwolle, Assen en Groningen van 13:48 stopt ook in Het Harde. Herhaling, de Intercity naar Amersfoort, Zwolle, Assen en Groningen van 13:48 stopt ook in Het Harde. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Alkmaar en Den Helder. Door een aanrijding met een persoon rijden er geen treinen tussen Schagen en Anna Paulowna. De extra reistijd kan oplopen tot 60 minuten. Dit duurt tot ongeveer 18:30. Er rijden bussen. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Apeldoorn en Deventer. Door inzet van hulpdiensten rijden er geen treinen tussen Apeldoorn en Deventer. Dit duurt tot ongeveer 10:30. Reizigers naar Deventer, Enschede en Hengelo reizen via Zwolle. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Amsterdam Centraal en Almere Centrum. Door een verstoring elders rijden er minder intercities tussen Amsterdam Centraal en Almere Centrum. De extra reistijd kan oplopen tot 30 minuten. Dit duurt tot ongeveer 10:30. Beste reizigers, de Sprinter naar Breukelen, Amsterdam Bijlmer Arena, Duivendrecht, Amsterdam Centraal en Uitgeest van 7:03 vertrekt over enkele minuten. 28 vertrekt over enkele minuten. Herhaling, de Intercity naar Amsterdam-Amstel, Amsterdam Centraal, Amsterdam Sloterdijk, Zaandam en Alkmaar van 13:28 vertrekt over enkele minuten. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Roermond en Sittard. Door een bermbrand rijden er geen treinen tussen Roermond en Sittard. Het is nog niet bekend hoe lang dit zal duren. Beste reizigers, de Intercity naar Amersfoort, Zwolle, Assen en Groningen van 13:48 stopt ook in Het Harde. Herhaling, de Intercity naar Amersfoort, Zwolle, Assen en Groningen van 13:48 stopt ook in Het Harde. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Alkmaar en Den Helder. Door een aanrijding met een persoon rijden er geen treinen tussen Schagen en Anna Paulowna. De extra reistijd kan oplopen tot 60 minuten. Dit duurt tot ongeveer 18:30. Er rijden bussen. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Apeldoorn en Deventer. Door inzet van hulpdiensten rijden er geen treinen tussen Apeldoorn en Deventer. Dit duurt tot ongeveer 10:30.
reizigers naar Deventer, Enschede en Hengelo reizen via Zwolle. Beste reizigers, dit is een bericht voor reizigers tussen Amsterdam Centraal en Almere Centrum. Door een verstoring elders rijden er minder intercities tussen Amsterdam Centraal en Almere Centrum. De extra reistijd kan oplopen tot 30 minuten. Dit duurt tot ongeveer 10:30. Beste reizigers, de sprinter naar Breukelen, Amsterdam Bijlmer Arena, Duivendrecht, Amsterdam Centraal en Uitgeest van 7